hebben net even een rondje gedaan. En toen hebben Martin en ik, en Mark heeft dat iets beter gedaan, hebben gewoon gezegd van welke organisatie we zijn. Maar eigenlijk staan wij hier niet op titel van onze eigen organisatie, hoewel het heel fijn is dat mijn Dijkgraaf erbij is. Maar we zitten hier ook namelijk namens de samenwerking crisisexpertise waterkeringen. En dat is een landelijke samenwerking waarin waterschappen, Rijkswaterstaat, Defensie samen doen onder de vlag van het Watermanagementcentrum in Nederland. Dat is eigenlijk iets wat nog vrij nieuw is. Maar we proberen daar wel met z'n allen samen in te werken, zodat we dat niet als individuele organisaties allemaal zelf hoeven op te lossen. Nou, dat is op zich een ander onderwerp. Kunnen we het ook nog heel lang over hebben, maar nu willen we het vooral hebben over de Hedwiggepolder. En ronde 1 gaat vooral over de situatie dat de dijk nog redelijk min of meer onder controle is. Ronde 2 gaat straks anders zijn. Toch wat sfeerbeelden ook over de Hedwiggeprosperpolder. Wie is er wel eens geweest? Wie heeft wel eens rondgelopen? Wat heeft indruk gemaakt? Wat is bijgebleven? Een dikke dijk. Een wat? Een dikke dijk. Ja. Ja. Ja, ik vond hem ook eigenlijk hoger dan ik van tevoren had gedacht, op de een of andere manier. Ik denk dat je voor het demoleren nog best wel wat uit de kast moet halen om het een beetje stuk te krijgen. Ja, Ludolf maakt het ook wat simpel. Die zegt gewoon de boom. Weet je? Dat is... Ja, dat is maar dan nog. Ja. Misschien plop, plop. Wat zeg je? Wat? Het is ook heel vaak geprobeerd, ook in oorlogssituaties. Ja. Een collega van mij in de TU heeft er een boek over geschreven. Dat is nog niet uit, maar er staan wel reconstructies in dus van al die dijkopblazingen die zijn geweest. Dus ook, daar staat dus ook de zwakke plek in en zo. Dus dat is misschien wel interessant, denk ik, voor hier om daar eens te kijken van hoe moet je dat nou doen. Want kan ik daar op een puntje, dat is ook... Watermobiel in het laboratorium, wat ik ook voor staat, ook een studie verschenen, maar dan net rond Antwerpen. Waar ook een heel defensiegordels zijn. En daar maakt dan iemand inundatietechnieken, een beweermiddel, ook door detonatie enzovoort, gewoon door de kraan op te draaien. Nou, volgens mij is dit een waanzinnig onderwerp om er heel lang over te gaan hebben. En ook heel erg, ik denk ook iedereen zegt van daar wil ik graag bij zijn. Niet dichtbij, maar wel op gepaste afstand. Maar dat is ook iets wat in de andere sessies vooral wordt besproken. Wat is er nog meer bijgebleven van de mensen die daar aanwezig zijn, die even rondgelopen? Ja, de omgeving eigenlijk. Het is natuurlijk een polder met een industriële omgeving. Maar ook, ook de kerncentrale doel die daar staat. Dat die zie je gewoon. Dat is wel heel opvallend. Want, als we het over zware detonaties hebben. Daar staat wel op 4 kilometer een kerncentrale. Dus dat is wel belangrijk. Defensie wist dit al, hè? Ja. Toch? Ja. Is niet nieuw. Is ook niet classified, zeg maar. Dat is bekend. Ja. Hij staat op de foto, hè? Ja, en wat, ja daarom. Het is ook, hij is nogal duidelijk, zeg maar. Wat valt er nog meer op aan de dijk? Ja, het verschil tussen de Nederlandse en de Belgische dijk. Want? De Belgische dijk is wat lager. Ja. Dus op de grens stopt het water blijkbaar. Ja. Dus dat is mij opgevallen. Nu. En hoeveel hoger is het verschil, zeg maar? Want... Centimeter of 30 zit er wel in. En de breedte is het hetzelfde? Nee, de Belgische dijk is wat flauwer. Ja, dus ik heb nog wat meer sfeerbeelden. Maar op zich is het natuurlijk heel fijn dat als je daarover gaat hebben, dat we ook eens een keer met z'n allen in zo'n bus kruipen en die kant op gaan. Want dat geeft het gewoon veel meer cachet aan wat je daar nou daadwerkelijk gaat tegenkomen. Nou, dit plaatje heeft Patrick net ook al laten zien. Dit niet. Dit is de situatie zoals je daar aantreft als je daar naartoe zou gaan. Ik vind het vrij stijl ook. Weet je wel, het is echt wel een flinke dijk die daar ligt. Zandkern? Ik weet niet waar de kern uit bestaat. Nee, ik heb ook nog een heleboel vragen die ik ook nog niet weet. Wat je opvalt is dat er heel veel gaatjes in de dijk zitten. Van verschillend formaat. Nou ja, dat is soms muizen. Soms kan het ook dat je denkt, is dit een ossel of een konijnenhol? We hebben ook rondgelopen en denken van, hey, is hier iets aan het verzwakken? Nu al. We doen nog niks. Okay. Worden de dijken op dit moment nog beheerd als dijken of zijn ze nu eigenlijk al losgegeven en kruipen er van allerlei spullen? Ze worden nog beheerd als dijken. Het is nog steeds de primaire kering. Op dit moment nog. Net als die dijk die dan net iets hoger gaat rond de centrale. Ja. Nou, ik laat dit vooral zien als wat sfeerbeelden, want anders weet je eigenlijk helemaal niet waar je het over hebt. Nou, wat net ook al even werd verteld, we gaan op verschillende plaatsen en op verschillende momenten gaan er kleine bressen ontstaan, moedwillig. Nou, hoe mooi is dat als je keringbeheerder bent, dat je daar heel zorgvuldig en altijd heel netjes mee bent, maar dat je dan daadwerkelijk gewoon iets mag verknallen daar. Hoe mooi is dat?
Word je daar enthousiast van of denk je, nee, dat krijg ik niet voor elkaar? Ja, ja, oké. Okay. Vervolgens hebben we die bressen en gaan we kijken wat die doen in de tijd, hoe dat zich beweegt. En dan straks ook van het tweede deel, de inzet van de breast defender, hoe ziet dat eruit en wat kan die dan doen? En uiteindelijk komt er dus een grote boom, zoals Ludolf dat zegt. En dat is dan de grote breast-initiatieproef, helemaal aan het eind van de periode. En dan gaat die ook niet meer dichtgezet worden, dan blijft die gang, die breast, blijft open. Nou, daaromheen is het een grote speeltuin. We hebben bij Delft een heel mooi living lab buiten liggen, zeg maar. Heel tof. Dit is een iets grotere proeftuin. En daar kunnen we dus gaan oefenen en trainen, zolang we dat willen. En we zitten hier ook om inspiratie op te doen en ook om inspiratie daarna door te geven aan onze collega's, aan mensen die we kennen, om te vertellen dat dit er is. Want als niemand het weet, dan gaan we er ook geen gebruik van maken. Want wat Ludolf heel terecht zei is, als ik een crisisoefening moet organiseren, en Martin en ik doen dat heel regelmatig, dan komen we niet veel verder dan dat we een zeil neerleggen met van, oh, daar is een wel. Dus we hebben de mensen in de dijkbewakingorganisatie ondertussen ook zo opgeleid dat ze moeten gaan kijken naar papiertjes en naar zeilen. En dan weten ze ook al wel dat op de meest toegankelijke plekken waar je ook met de auto kan komen, daar zullen die dan wel liggen. Dat weten ze feilloos. Dus ze weten precies waar ze naar moeten gaan kijken. Dus er is inderdaad een hele generatie die helemaal niet weet hoe het eruit ziet. En wat ik ook wel eens heb gehoord van mensen die zeggen, die er in 95 bij waren, je hoort de dijk, je kan hem horen. En dat proberen we nu ook wel door te geven aan onze dijkbewakingorganisatie. Maar het geluid kan je bijna niet nadoen. Maar het geluid van een bewegende dijk, dat blijkt een heel speciaal geluid te zijn. Nou, dat zou mijn ambitie nog een beetje zijn om die erin te krijgen. Maar dit is zoals we nu oefenen. Met alle spullen en alles erbij. En we hebben daar heel veel dingen voor. En dat oefenen we ook een paar keer per jaar bij alle waterschappen en met Rijkswaterstaat. Maar veel verder dan dit komen we niet. Ik zeg regelmatig tegen de waterbeheerders, mogen wij ook een schade aanbrengen. En dat willen ze gewoon nooit. Ik vind ik heel flauw, maar dat mag niet. Nou ja, hoe zien die dijken er dan uit? Je kan natuurlijk verschillende omstandigheden gaan krijgen. Dat is ook wat ik denk dat heel verstandig is om te gaan oefenen. In verschillende weersomstandigheden. Niet alleen maar bij mooi weer, zoals Ludolf net zei. Het ook een beetje spannend maken door wat schades aan te brengen die je eigenlijk misschien van tevoren goed neer kan zetten. Noodmiddelen, noodmaatregelen, ook nieuwe middelen die we hebben om andere manieren te bedenken om het water tegen te houden. Daarin breed te denken. Hulp. En inzet en ook de brains van Defensie zijn zeer welkom. Dit is bij de oefening Deining en Doorbraak geweest. Hebben we 2 jaar geleden gedaan. Is heel erg interessant, maar het is wel op een dijk geweest die heel droog was. En we hebben altijd mooi weer als we oefeningen organiseren. Maar wel heel veel van geleerd. Want je gaat toch zo'n dijk inpakken. De big bags van Defensie. Misschien kunnen we dat ook straks gaan doen op de Hettige Prosperpolder. Wat ik nu ga doen is ik even een paar sheets laat zien van wat je met dijkbewaking allemaal zou kunnen. Dit zijn een paar wilde ideeën van ons. Ik wil jullie vragen om nu daar nog geen vragen over te stellen, maar vooral jullie opmerkingen nu alvast mee te geven. Als je denkt het past niet op dat rode papiertje, schrijf ik op de achterkant mee, want alles wat jullie opschrijven, dat nemen wij mee. Schrijf ook even dat je je naam erbij zet en de organisatie, de telefoonnummer vind ik eigenlijk ook wel een goed idee. Dijkbewaking. Nou, hoe kan dat eruit gaan zien? Als we daar daadwerkelijk gaan lopen, dan zou het ook wel mooi zijn als we dat internationaal doen. Dat wij kijken of we kunnen leren van de Belgen en de Belgen of ze kunnen leren van de Nederlanders. Maar misschien ook met het Verenigd Koninkrijk en met de Amerikanen. Nou, toevallig waren we 2 weken terug in de Mississippi. En de Amerikanen waren erg geïnteresseerd om ook te komen kijken hier. Maar met name ook het boomgehalte, dat was ook wel wat bij hen nogal aansprak. Dit kunnen we als waterschap apart gaan doen, of als Rijkswaterstaat apart, dus dat je gewoon je eigen oefening organiseert. Maar je kan ook zeggen, we doen dat zoveel mogelijk samen, om te gaan kijken hoe je dat met elkaar nou het beste kan doen. Dus dat je ook naar gemengde teams gaat. Nou, dat is meer, met wie doe je dat? Wij hebben in het kader van de samenwerking crisisbeheersing waterschappen, hebben wij ook een protocol voor het professionaliseren van de dijkbewaking. En daar hebben we landelijk een soort met protocol afgesproken dat we proberen zoveel mogelijk bij de verschillende waterbeheerders uit te rollen. Dat we een beetje een vaste structuur hebben over wat doet iemand op de dijk. En dat gaat zo simpel als van wat voor kleur hesje heb je aan. De dijkwachten buiten hebben in onze beleving een geel hesje aan. En dan heb je nog daar verschil tussen de mensen die ervaren zijn en minder ervaren zijn. Een hoofddijkbewaking, degene die het hoofd is, die heeft een rood hesje aan.
Nou, dat is ook handig als andere waterschappers of als andere mensen van Rijkswaterstaat of Defensie komt gaan kijken. Dan weet je heel duidelijk wie heeft welke rol en wat gaat hij doen. En dat staat daar ook allemaal achter, die informatie. Dus dat zou wel een voorstel zijn om dit protocol aan te houden. Er zit gewoon een heel rolbeschrijving achter. Nou, wat ik al zei net, onder diverse omstandigheden. Vul het aan als jullie dat willen. Onder diverse omstandigheden, hoogwater, laagwater. Hoogwater is natuurlijk wel wat interessanter, maar niet alleen overdag, maar ook 's nachts. Ik denk dat het daar vrij donker is, 's nachts. Ja, we zijn er allemaal overdag geweest, denk ik, nooit 's nachts. Ik weet niet, met al die havenactiviteiten aan de overkant, dicht omheen, het heel erg licht zijn. En het is misschien ook wel heel erg licht. Ja, nou, ik weet het niet. Maar dan nog, als wij daar zijn met dijkbewaking, is het ook aardig om te gaan kijken hoe je dat in de nacht kan zien. Of hoe je daar ook met verlichting en dat soort zaken wat uit de voeten kan. Het idee dat wij nu hebben is dat als je daar gaat oefenen, dan heb je eigenlijk twee soorten oefeningen. Je hebt de mensen die in de dijkbewakingorganisaties zitten. En dat zijn min of meer de vrijwilligers. Dat zijn niet de experts die weten hoe een dijk eruit ziet en wat ze precies zien. Die zien vooral, er is iets bijzonders, er is iets geks. Nou, dat is eigenlijk groep 1, niveau 1, wat je daar zou willen gaan oefenen. Groep 2 is meer de kering experts, de echte experts die weten hoe zo'n dijk eruit ziet. En dat je ook met elkaar gaat overleggen van wat zie jij en wat zie jij, hoe ernstig is dat nou? En vervolgens ook welke noodmaatregelen kan je treffen daarbij. En dat zou meer de groep zijn, de echte experts die met elkaar nationaal, internationaal gaan samenwerken om de kennisniveaus nog wat verder op te krikken. Dit is een beetje dat idee. En daarnaast hebben we een heleboel noodmiddelen. Martin, jij wilt deze sheet vooral ook doen? Ja, nou ja, Marianne, je gaf al aan, het beoefenen van mensen is hartstikke belangrijk. Maar we hebben natuurlijk ook de nodige middelen. Ik ben van de generatie die 95 heeft meegemaakt. En ik weet nog dat we in later met grote stroopbalen hebben gewerkt. Dat vonden we toen al innovatie. Ja, gelukkig is de wereld wat veranderd. Er is heel veel op de markt. Er is ook heel veel mee geoefend. We hebben van allerlei demo's meegemaakt. Alleen dat is altijd met een stralend zonnetje in juni. Dit is een mooie kans om het eens te proberen in een nagenoeg realistische situatie. En dat biedt weer wat andere perspectieven. Nou, dit zijn natuurlijk allerlei innovatieve zaken die we daartoe kunnen passen. Maar wat we ook zouden kunnen testen, beoefenen, dat is ja, hoe kunnen we nu die middelen die er zijn ontsluiten. Er is heel veel gebeurd. Waterschappen en Rijkswaterstaat met name hebben de handen erin geslagen om in ieder geval overzicht te brengen in wat hebben we nu per organisatie en hoe kunnen we wellicht gebruik maken van elkaars middelen. Daar wordt nu een slag overheen gemaakt om te kijken of we dat allemaal onder kunnen brengen bij het Landelijke Operationeel Coördinatiecentrum. Die hebben daar een prachtige applicatie voor. Daar zit ook die veiligheidsregio's zitten erin. Nou, er moeten wel wat bestuurlijke besluiten genomen worden voordat alle partijen ook zeggen, daar doen we al mee. Maar we hopen dat het in de komende jaren zo'n beslag krijgt. En dat zou natuurlijk een prachtige kans zijn om dat straks ook eens te testen of dat nu ook allemaal werkt. En dat je ook een beroep op elkaars middelen kunt doen. Dus dat zien we ook als een absolute kans in dit project. Ja. En dat is echt landelijk wat we daar gewoon in samenwerken. Nou, dan ga ik volgens mij naar de laatste sheet en dan mogen jullie. Ja, het zou echt suf zijn als we daar de organisatieonderdelen alleen maar laten oefenen binnen de eigen organisatie. Of alleen maar landelijk, want ik denk dat dit ook echt de plek moet zijn waar we het internationaal doen. Ik hoop ook echt dat we met de Belgen samen dit kunnen gaan doen. En bij de grote eindoefening, de grote knal zeg maar, dan is ons idee ook wel om een grote opschalingsstructuur neer te zetten, om dat te gaan beoefenen. Dat betekent nogal wat. Dat betekent ook dat we met de veiligheidsregio's van alles en nog wat moeten gaan organiseren. Misschien nog wel met het watermanagementcentrum. Dus dit is een grotere en dat wordt dan ook eigenlijk 2022, 2023 waarschijnlijk. Maar dit kost ook altijd heel wat jaren om dit goed voor te bereiden. En het zou heel mooi zijn als we daar ook de uitwisseling zo kunnen inzetten dat we net doen alsof de schaarste is aan mensen. En dat we dus elkaar verplicht laten samenwerken van verschillende organisaties. Omdat het er gewoon toe doet op dat moment om elkaar te helpen. En ik denk dat dat een hele mooie eindslag ook zou zijn voor die laatste maanden dat we die speeltuin daar hebben. Nou, jullie vinden hier vast heel veel van, denk ik. En jullie hebben vast ook een heleboel andere ideeën. Wat ik vooral graag wil is dat jullie daar nu even rustig over nadenken. Alles wat jullie aan ideeën hebben, schrijf die even op. Geef die aan ons mee. Wij proberen daar wat mee te doen.
En als jullie meer papieren nodig hebben, dan kan. Ik denk dat we heel blij zijn met alle opmerkingen, dus ik denk dat we daar zeker wat mee kunnen. Wat bij de aanvullingen wel ook stond is van, het zal nog best wel ingewikkeld zijn om daadwerkelijk schades aan te brengen die echt dat impact gaan hebben. Jij gaf aan een beetje afschuiving, dan hebben we echt spul mogelijk. Een beetje gaaf, dat lukt dan niet, dan moet je echt materieel daar naartoe hebben. En tegelijkertijd zie ik bij jou, Frank, van het is leuk om daar noodmaatregelen aan te treffen, maar, of aan te brengen, maar je moet er ook naartoe. Ja, dat mis ik heel vaak op mezelf. Ja. In de waterschappen bedenken alles, maar soms als de dijk helemaal doorweekt is en nat is, dan kun je er niet overheen. Ja. Dan moet je ook nadenken van, kan ik er wel komen? En dat wordt vaak vergeten, denk ik. Ja. Dat wordt een hele leuke uitdaging en dan hebben we nog een schip en we hebben nog defensie vanuit lucht. Ik denk dat iedereen zegt, leuk, dat willen wij ook wel een keer meegeven. Dat is aardig om. Ja, maar ook als de dijk beschadigd is, wij kunnen mattenwallers inleggen en we kunnen pontons en materieel daarop naartoe vervoeren aan de dijk. Die capaciteit is er. Ja. Nou, daar moeten we gewoon ook een heel goed organisatieschema achter hangen. Van wanneer gaan we dat doen en welke volgorde? Het moet allemaal gewoon steeds slechter worden. Nou, hoe gaan we dat voor elkaar krijgen met z'n allen? Dat is niet zo moeilijk, maar wel wat ga je dan wanneer nog oefenen en trainen? Nou ja, je hebt een hele leuke proef ook gedaan met erosie en zo, hoe je dat voor elkaar kreeg. Ik weet niet hoeveel liter water je eroverheen hebt gegooid, maar dat was nogal wat voordat er daadwerkelijk wat erosie optrad. Ja. Hoeveel? 40.000 hebben we de vorige zomer al gelopen. 40.000 liter water hebben jullie rustig eroverheen laten stromen om te kijken. Watertankjes steeds vullen en leeg laten lopen, gewoon 10 watertanken lopen. Ja. Op een breedte van? 3 meter of zo. Ja. Of tenminste, de uitstroomopening was een soort brievenbus van 3 meter. Ja. Ja, dat zijn de uitdagingen die we hier kunnen gaan uitproberen. Wat ik net tegen iemand zei, is we worden een beetje gehinderd door het feit dat we niet hele strakke kaders hebben. Dat je in juni moet gaan oefenen, dat je die weg hebt. Alles ligt nog open. Dus het is een grote speeltuin. Het is makkelijker om soms binnen een kader te denken dan heel breed te denken. Dat is wel de uitnodiging die naar jullie gaat nu. Denk heel breed. Alles kan in principe nog. We gaan zelf wel streven wat er niet meer kan. We zouden het even discussiëren. En hier hebben we allemaal over de grote boom. Als ik hem morgen. Als dat lukt ooit. Maar daarna, ik mis water. Als er water in het gebied komt? Ja. Maar waar krijg ik dat water vandaan? Als ik een topdijk wil weghalen, 4 meter, ja, springdijk, moet we wel hebben. Dat is 2 keer per. Maar hoe hoog komt dat water dan op die dijk? Dus dat hebben we nodig. Water hebben we nodig. We hebben alleen die waterhoogte. Heb je dat geschreven? Dat water heb je nog gezien. Nee. Water of zijn. Ja, nou ja, hoogwater. Hoogwater. Als je dat dus opschrijft, mag gewoon bij. Hoogwater, heel goed. Wat bij aanvulling ook nog uitkwam, is vooral van we kunnen veel meer gebruik maken van alle mogelijkheden, technische mogelijkheden die zich nu voordoen. Ook daarin wil te denken, de TU Delft heeft daar wel ideeën over. HKV heeft er wel ideeën over robotica. Dat je op afstand kan gaan kijken, dat je niet mensen zelf over die dijk hoeft te gaan jagen. Wat betekent dat nou daadwerkelijk? Wat zie je dan? Satellietbeelden, allerlei mogelijkheden om die dijk gewoon veel beter te monitoren voordat het daadwerkelijk fout gaat. Daar is de belangrijkste volgens mij. Voor de aanvulling sheet in ieder geval. Mis ik iets wat ik nog per se zie? Ja? Ik heb nog een vraag. Nadat het allemaal gebeurd is, restant dijk, blijft dat bestaan of is dat ook al, wordt er allemaal weggebakken? De dijk wordt gedeeltelijk verdwijnt, gedeeltelijk wordt hij verlaagd. Mm-hmm. Waar de bressen zijn, daar verdwijnt uiteraard. Mm-hmm. Maar, en daartussen wordt hij wel verlaagd, maar hij niet helemaal. Oké, dus hij blijft altijd zichtbaar. Volgens mij is dat wat je hier wel op het kaartje in de kleuren ziet, zo interpreteer ik het tenminste, hè? Want hier loopt het dijk door, dus dit stuk blijft liggen, verlaagd, en hier in België gaat het gewoon naar Nederland. Of in Nederland gaat hij gewoon weg. Ja, het heeft ook met vanwege de Natura 2000, Nederland compenseert wel en de Belgen niet, want die hebben al gecompenseerd in het gebied. Daarom moet het Belgisch spoor blijven liggen. Dat ligt hoger dan het Nederlands spoor. Maar ze willen wel dat het gebied 2 keer per dag met getijden instroomt, zeg maar. En met een beetje hoog water al dat het gebied zelf als een waterberg gaat verteren. En dat is voornamelijk om vanuit natuurdoeltypen meer dynamiek in het gebied te krijgen. Nou, dat was net uit jouw vraag ook. Hoe vaak hebben we daar nou water? Dus best heel regelmatig. Ja, die geur, daarom worden die geuren. En springdij is dan zeg maar. Ja, klopt. En
schat. En wat ze ook nog doen, maar dat hebben we nog niet verteld, een belevingsheuvel, die laat ze bewust eroderen. Dus wat ze dus willen is dat er voldoende water in komt. Eigenlijk willen ze niet dat die als een getijdenlandschap, dus twee keer per dag als het ware omringd wordt door water, dat je dus ook daar de beleving krijgt dat het een getijdenlandschap is. Zoals op Terschelling? Ja, eigenlijk is het als op Terschelling, zeg maar. En eigenlijk misschien willen ze ook wel zo'n soort beeld gaan creëren. Ik weet niet of ze de duinen gaan neerleggen, maar dat is Nou ja, dan de volgende was, wat heb je nodig? Nou, ook water hebben we al gehoord. Ik weet niet wat verder nog stond. Nou, ik heb daar geschreven gebiedskenmerken. En die gebiedskenmerken die gaan heel breed. Niet alleen hydraulisch, maar ook als het gaat om kaliteit. Het zou best bijvoorbeeld leuk zijn om in het kader van de bresdoorbraak die je wil, een wedstrijdje te doen tussen twee ploegen die de kaliteit en zorg in principe rond die gebeurtenis gaan organiseren. En dan zou je één groep kunnen laten oefenen op basis van een inventarisatie die zij hebben gedaan van wat hebben we eigenlijk nodig als er een kwaliteit ontstaat. En daarin zijn ze dus heel vrij. Je kunt dus heel veel soorten kwaliteiten als het ware bedenken. En daarin ook aangeven van nou, stel dat je een kwaliteit hebt, hoe organiseer ik dat dan? En hoe organiseer ik dat ik tijdig iets kan inzetten. En je zou een nulgroep kunnen laten oefenen die niks weten, maar wel de kwaliteitenzorg moeten oppakken. En die weten niks, die komen daar aan, die hebben dus heel weinig gebiedservaring en die moeten dat ook doen. En dan eens kijken van hey, hoe dat nou loopt. De een heeft dus voorkennis, de ander heeft geen voorkennis. En Hoe verloopt dat proces? Ik denk dat namelijk een heel belangrijk leerproces is, omdat de belangrijkste schakel bij calamiteiten is informatie en informatiestromen en vervolgens organisatie. En zoiets lokt uit om dat dus gewoon met elkaar te beproeven. Ik zou dan ook heel goed kijken naar hoe goed de calamiteitenorganisatie is, hè? Ja. Uiteindelijk moet informatie geven op basis waarvan je gaat handelen. Maar die informatie krijg je straks aangereikt vanuit de werkelijkheid. Ja. Dus ik ben ook wel heel benieuwd als je dan allerlei teams naast elkaar laat oefenen, hoe betrouwbaar nu de inschatting van zo'n calamiteitenorganisatie is. Want ik weet bijvoorbeeld van bij de polder bij Rijnland, die is onder water gezet. Ja, dat konden we echt niet voorspellen wanneer die doorging. Nee. Dus hoe ga je dan als je bijvoorbeeld moet besluiten om te evacueren, hoe ga je er nou mee om? Dat je eigenlijk kan een dagje meer of minder zijn. Ja. Maar daar ligt ook, denk ik, de relatie met die bresgroei. Hoe ben je in staat om een voorspelling te doen van hoe die bres zich ontwikkelt en wat betekent dat voor de evacuatie of voor de calamiteitenzorg? Want ik denk dat juist heel erg interessant is. Op het moment dat je veel onzekerheid hebt rond wat er gebeurt. En dat is bij bresgroei. Je kunt nooit van tevoren zeggen van binnen 6 uur heb ik een gat van 20 meter. Nee, daar ontstaat iets. En tijdens dat ontstaan is het dus belangrijk dat je de informatie die dan vrijkomt ook doorgeeft dat een calamiteitenzorgorganisatie weet van er komt iets aan wat tot snelle evaluatie nodig. Maar denk je dan ook aan reetmodellen die eraan gekoppeld worden? Want dan wordt het nog interessanter, denk ik. Nou, dat kan ook. Hè. Maar zet dus je gereedschap in wat je hebt. Ja. Hè, want uiteindelijk weten we nooit wanneer die extreme gebeurtenis zich voordoet. Maar dan heb je ook te handelen met de gereedschap die je hebt. Vanuit diezelfde achtergrond heb ik opgeschreven, creëer als je met dijkversterking bezig bent, meetapparatuur in de dijk, plaats dat. Ja. Zodat je als beheerder, de dijkgraaf in mijn geval, ik veel nauwkeuriger kan voorspellen aan andere autoriteiten, de veiligheidsregio of whatever, van wat zijn je handelings, of wat verwachten wij dat er met de dijk gebeurt, zodat hij zijn handelingsperspectief heeft. Ja. En hetzelfde geldt natuurlijk voor de eigen organisatie als het gaat om ingrijpen. Ja, want dat is ook vooral een hoofd van de waterschap, zeg maar, die moet ook vooral bepalen van nou, wanneer is die urgentie nou dus aan. De burgemeester van Utrecht kijkt naar mij van, wat gaat er gebeuren? Ja, precies. En wanneer dat is terecht. Ja. In het verlengde daarvan, hoe ik heb neergezet, is het lijkt me handig om op een gegeven moment ook bij een oefening fysieke afstand te hebben tussen het veld en het kantoor. Wat bedoel je daarmee?
Nou, dat er dus het kantoor niet een T'tje is daar om de hoek, maar dat dat echt ergens een heel ander gebied staat. Nee, dus huizen. Wij gaan annexeren daar. En plus dat je dus dat moet die communicatie goed zijn en dat op een gegeven moment ook die communicatie zeg maar een keer uitvallen waar je ook mee te maken hebt. Dus ja, we moeten gaan oppassen denk ik wat we ook in de normale situatie kunnen gaan oefenen, want dit kunnen we ook in de normale situatie bij doen. En dit moeten we echt specifiek denk ik richten op de keringen. Ja, en de keringexperts, dat zijn jullie voordelen. Klopt wel dat je het in een normale situatie ook kan doen, maar het gebeurt niet. Nee, ja, precies. En omdat je dus nu een speciale oefensituatie hebt, zou het dus mogelijk, ook omdat je dus 2-3 jaar tijdspannen hebt. Ja. Vorige week hebben we... Nee, je hebt helemaal gelijk, Wout. Het enige wat wij dan wel eens te horen krijgen als wij oefeningen doen, van wij tellen dan altijd dingen op, hè. Dat gaat fout, dat gaat fout, dan gaan er 10 dingen fout. En dan kijken mensen naar ons van, ja, hallo, dan maak je wel heel erg een worst case situatie ervan. Dus, maar het is een goed idee om te kijken wat we nog meer aan toe kunnen voegen om de situatie eigenlijk van te spannen. Maar ik zou het dan iets anders verwoorden. Dat je gaat kijken van hoe gaat nou die informatie uit het veld naar het actieteam, naar het operationeel team, zeg maar. Ja, hoort erbij. Ja, waar zitten erin nou die bottlenecks van die informatie vervormd? Hè? Dus ik ken ook in workshops al, als we gaan prioriteren, dan lijken 50 meldingen leiden tot hele andere prioriteiten dan je zou verwachten, zeg maar. Vervolgens in het operationeel team weer tot hele andere interpretaties. En volgens mij is het heel mooi nu om dat systeem eens gewoon te kijken van waar zit nou de onzekerheid in al die schakels. Dus niet serieus goed of fout. Maar om daar grip op te krijgen, van hoe vervormt dat nou? Want je krijgt gewoon wel feedback over wat er gebeurt. Ja, ik denk dat jij nog aanvullen. Dan bieden wij Vizier aan, dat is onze hoogwaterapplicatie, waar de meldingen vanuit het veld binnenkomen, waar een vraag, een analyseformulier voor een hoofddijkpost in zit en voor het waterschapsactieteam. Los even van het LCMS waar besluitvormingsinformatie wordt gedeeld, wordt in Vizier de technische informatie gedeeld. En worden mensen op pad gestuurd van ja, denk aan de volgende punten voordat je met een oordeel richting een hoger echelon komt. Ja. Ja. En dat hoort dus helemaal bij dat professionaliseren dijkbewaking, dat er gewoon allemaal achter zit en welke app of wat dan ook, dat maakt wel niet eens zo heel veel uit, maar wel dat je het allemaal op dezelfde manier doet. Nou, ja, dat je ook niet eens, maar wat is het voordeel wat ze aan krijgen? Ja, precies. Want als jij een ander model gebruikt als ik, nou vind ik prima, als het advies wat geven, maar. Klopt, en de volgorde der dingen. En dat is wat die app en ook Vizier inderdaad doet. Ja. Die geeft ook een score aan. Nou, dat zou je wel heel aardig een keer kunnen gaan testen. Ja. Namelijk ook net zei, we hebben vorige week gewoon een flitsoefening gehad van de ZW. Ja. Toen gingen we ook op afstand werken met elkaar. We zijn er later in Utrecht. Ja. Maar de bedoeling was dat we met Skype werken. Nee. Rijnbaar. Ja, daarom is het wel goed om inderdaad dat misschien te doen. En een tweede, omdat je zo'n lange tijd hebt, is het handig om een oefenscenario klaar te hebben als het echt slecht weer is. Ja. Ik heb een keer bij Delftland hebben ze een proef gedaan voor tijdelijke waterkeringen en toen was het toch wel hondenweer. Ja. Echt alles verzopen enzovoort. Nou, het was duidelijk die tijdelijke waterkering die voldeed niet. Ja. Het materieel kwam het veld niet in enzovoort enzovoort. En ik denk dat je dat heel goed kunt doordenken, want ja, we willen altijd oefenen en dan ben je dus, kun je niet afhankelijk opstellen van het weer. En dat is ook wat Rudolf heeft gezegd. Op een gegeven moment moet je misschien heel snel kunnen gaan handelen. Wat hij ook zegt, van eigenlijk moet je op een gegeven moment, als je weet dat het slecht weer wordt, moet je dan wel een momentje naartoe kunnen. Het is heel vaak namelijk best oké weer. Ja. En dat het echt slecht weer is, dat gebeurt niet zo heel vaak. Nee, maar en eigenlijk moet je dan zeggen, oké, maandag wordt het slecht weer, gaan we dan oefenen. Maar dat is een enorme. We hebben vanuit Rijkswaterstaat ook met de QRF, de Quick Reaction Force, dat is dan om te meten onder dit soort omstandigheden. Je zit gewoon een paar jaar verder voordat het een keer lukt. Ja, dat denk ik ook. Echt een enorm gedoe. Maar is het ook denkbaar dat die oefening niet aankomt? Wat ik hier zie is dat waar jullie het heel erg over hebben is van ja, we hebben hier een bijzondere situatie en laten we daar met z'n allen ook gebruik van maken. Hè. Gebruik maken van een plek waar het kan, waar je dus gaat anticiperen op het moment dat er echt een slecht weer wordt. Nou, dan zeg ik van ja, dat is nooit helemaal onverwacht, maar het zit er wel aan te komen en dat geeft ook de mogelijkheid om ineens te zeggen, en nou beginnen we. Precies. En kijken hoe dan iedereen loopt. Wat Patrick Poelman zei, van, ja, het biedt ook een mogelijkheid om te gaan kijken hoe je met andere manieren van monitoring, bovenop wat je al doet, om dat proces van informatievoorziening en dus van een goed besluit, om dat te verbeteren. Wil ik ook graag een keer in een Chinook. Heb ik dan zelf niet opgeschreven, maar dat doen mijn collega's dan wel voor me. Dat is ook voor Defensie speelt dat heel erg.
om te kijken hoe je naartoe kunt naar een bijna een real live oefening. Normaal oefenen we met mooi weer, oefenen we op het droge. En nu heb je de ruimte en de kans om dat te doen waarin heel veel mogelijk is. Monitoring, oefeningen, verschillende omstandigheden, inspecties onder water, verschillende soorten begroeiing. Volgens mij zit dat iets meer bij de bresproeven waar ze kijken naar de dijkbekleding. Die informatievoorziening staat hier ook heel duidelijk op. En alles om het, waar ik het met Martin in de eerdere sessie over had, om eens eigenlijk echt dat gevoel van 95 eens een beetje terug te krijgen. En wat kunnen we daarin dan beter doen? En hoe kunnen we systemen, formulieren, afstemming. En daar mag je best eens een keer wat geks doen. En jij zei het al, Marian, ja, dat vraagt voorbereidingstijd. Dus het maakt wel dat je vrij snel nu moet gaan bepalen hoe een bepaalde oefening op moment X, hoe je die inkadert, wie daaraan mee wil doen, wie zegt ja, hier gaan we voor, om ook voorbereid om hem echt voor te bereiden. Want het vraagt echt een puist met werk, als je het in die bijzondere situatie doet. Inzet van dijklegers, ook denk ik vooral een mooie kans om eens om real life te oefenen, hè, om te kijken naar die. Hoe zit het nou? Is zo'n konijnengat nou echt een risicootje of niet? En niet met een plastic velletje, want dan vinden we hem altijd. Hè? Een foto op de mat. Ook dat gaat dan wel eens fout. Ik kan misschien in de zijlijn even meegeven. Door de vorm van de Westerschelde speelt de wind een belangrijke rol. En de kans op de bresvorming doet zich uiteraard voor bij de hoogste waters. En die doen zich dan voor op springpartijen, twee maal per maand, alleen waarvan één nog extra als de maand en de zon bij elkaar staan, maar ook de wind die het water opstuurt, speelt bij die estuariumvorm een heel belangrijke rol. Dat is vaak wanneer er westenwind opsteekt, dat is gewoon frontij. Dat is keiharde regen, heel veel wind, en dan gaat het des. En dan is de dijk al compleet verzadigd, enzovoort. En dus dat is een andere situatie dan het weer meer bovenvloed, of bovenwas, ik weet niet wat jullie noemen. Hoogstrooms. Hoogstrooms, de bieten die van uit Frankrijk tot hier komen, langs de Maas bijvoorbeeld, of de Rijn, die op de Zwolle staat. Dus dat is een beetje anders. Dus het zijn stoten van 12 uur tijd, 7, 8 meter, komt dat water omhoog. 7, 8 meter? Ja. Ik heb nog een aanvulling daarop. Ik heb monitoring genoemd. Niet alleen voor real life, maar een van de grootste problemen is eigenlijk dat we bij extreme gebeurtenissen eigenlijk onvoldoende informatie inbinden om onze modellen op dat moment ook daar weer op te toetsen. Juist door nu op dit project, zeg maar, dat meer te oefenen, kunnen we eigenlijk ook, als er echt een calamiteit is, en eigenlijk ook monitoring als een belangrijke actie binnen de monitoring zeg maar meenemen. Hè? Dus niet achteraf denken, oh, we hadden nog iets moeten meten. Nee, ja, dat moet georganiseerd mee. Dat is wat Patrick ook zegt. Ja, precies. Ik wil het hierbij laten, voor de honden begint zo. Ja. Ik wil u vooral uitnodigen om tijdens de borrel verder te discussiëren. Ja. Bedankt in ieder geval voor nu. En als goed hebben we nog voor een tweede ronde kaart meegenomen. Dat mag je naartoe. Tenzij dat je nu voor deze sessie op de tweede ronde hebt. Leuk. Nee, want dan gaan we het meer over.